Nou, goeie jongen. Ik ben hier op Johnny Cash, omdat we kunnen bestreken komen en we houden van het Lamsfeest. Ik ben maar beide heren en ik dacht nog maar een hoedje opzetten. Nou, dan vallen we erop. Nou, dat heeft lukt dus. En nou ja, de muziek die langer duurt wel, daar houden we wel van. En ja, wat zou je nog meer zeggen? Het is al een geweldig hier. Ja, en het is goed georganiseerd, dat vinden we ook mooi. En nou ja, dat is een beetje toch. Hier op de Frieske Kerststreet. En het is mooi warm, maar het is een beetje miserig. En je bent al een beetje de jonge vestjes. Dan ben je maar mijn broek en mijn mem. Nou, goeie jong. Wij ben hier bij het zwemmersvlak, ja. En ja, we houden wat weer te zakken. En dat vind ik dit eigenlijk. Ja, ik had een keer de spullen al hakken. Nou, ik ook. Oh ja. Vooral in met wat huiverig voor zijn benen. Kijk, begreep een grudder ding, dan denk je dat je ergens oud bent. Maar ja. Ja. Maar ja, dit is altijd leuk. Het bier is goed. Mooie verhaal hier erbij, maar zeg, wat was je nou mee? Alleen ja, je had hier te sokken, ja, dat is wel een beetje jammer, hè? Ja. We hadden een heel mooie praat met Fries gekregen voor een mondje met krultjes. En die meet maar dat je iets keer maar dat is wel nog net weer. Nee. En je bent wel super tok. ik vind het wel een beetje dom dat ze deze cd-presentatie moeten houden. Dat is net zo toe, want ik ben hier op hakken. Dus ik mag eerst een hoest aan horen schoon. Ja, goeie, ik ben aan de Griepstra. Ik vind dat ik echt op de cashje deze thema had, omdat ik de beste Friese schreeuwer van nou ja, heel Friesland ben. Hè? Nee, dat is Wilms Kooster trouwens. Maar dit is mijn eerste boek. Het beest van de Westreen, al je keertje van, want ik ben zelf ook, ik steer op een cd namelijk, want ik ben een van de Friese cashbetalers. Apparaat, 15 euro. Krijg je er een handtekening bij, van mij. Dat is leuk, gezellig. En ja, dat is het wel, dat is net. En daar moest ik op CD. Nou, omdat ik moest. Nee, het is hartstikke leuk, dus ik ga het net beter zeggen. Nou ja, het is ook gezellig hier. Wat mag ik ook zeggen? Ja, ik ga het altijd wel heel leuk vond. En ja, het is nou in het Fries en ik ben Fries, dus dan ga ik zeggen, dat wil ik even heen. Dat wil ik zien, dat wil ik jaren. Ja, dus dat is mijn motivatie. Dat vind je wel heel leuk. Ja. Heel mooi.